Meer talen, meer toekomst. De wetenschap is toch onderzoek al lang uitzoeken. Er binnen zo'n 100 landen op een wereld en meer dan 1000 talen. In dat licht is de taalsituatie in Friesland net zo uniek. De Friezen zijn niet uniek. Ik kom regelmatig in het Friese om over meertaligheid te spreken. En het is altijd een van de eerste dingen die naar boven komt. Ik weet dat de Friezen naar hun thematiek, meertaligheid, Nederlands en Fries, of Nederlands of Fries, dat als een zeer Fries thema beleven. Maar ik kan u verzekeren, ze zijn daar niet alleen mee in de wereld. Er is een algemene regel dat meertaligheid gewoner is dan eentaligheid. De groep die zich daar in hoge mate aan onttrekt zijn Anglo's, Engelstaligen. Als je nou kijkt naar de Friese situatie, dan geloof ik dat, en je zoekt naar, zijn we alleen met dat thema? Dan zou ik de Friese willen vergelijken met de Basken en met Welsh people in Groot-Brittannië of de Schotten. En dan zie je dit, dat de steun voor het Fries vaak wat ik noem top-down is, zeg maar uit een culturele elite komt, en de steun bottom-up van de ouders vaak geringer is. Wat de noodzakelijkheid is voor het in stand houden en ook het bevorderen van tweetaligheid, is dat ouders die talen ook zelf belangrijk vinden. Met andere woorden, je kunt in het onderwijs een heleboel doen, maar onderwijs kan nooit compenseren voor thuis. Er is geen enkele indicatie dat meertaligheid een belemmering is in de ontwikkeling. Ook niet in de taalontwikkeling. Integendeel, het is zo dat uit onderzoek naar voren komt dat tweetaligheid bij de ontwikkeling van kinderen eigenlijk een voordeel is. Kinderen zijn meer bewust van taal. En zeker bij het leren van andere talen speelt dat een rol. Luister eens, ik spreek van huis uit Limburgs en ik heb het ver geschopt. Limburgs is mijn moedertaal, Nederlands was mijn tweede, Engels was mijn derde en Frans was mijn vierde. En ik heb meertaligheid nooit als een probleem ervaren. Meertaligheid wordt altijd als een probleem ervaren door mensen die eentalig zijn. Ik zal u nog één anekdote uit Melbourne vertellen. Toen ik aankwam op de airport had ik een taxichauffeur en het was een Afrikaan. Het was geen Anglo-Australiër. Het was een Somaliër die computerwetenschappen studeerde, maar de kost verdiende met taxiritten. Hij sprak vloeiend Somalisch, dat was zijn moedertaal. Hij sprak vloeiend Engels, want dat was de taal waarmee hij de kost moest verdienen. Hij sprak vloeiend Arabisch, want hij was een moslim. Hij had 2 jaar in Kenia gewoond en sprak ook nog vloeiend Swahili. Wie is nu beter af met zijn bagage? De Anglo-Australiër die alleen Engels spreekt of deze Somaliër? En dan zou ik denken die Somaliër. Waarom? Hij heeft op de eerste plaats, doordat hij kennis heeft gemaakt met verschillende culturen, meer over zijn eigen identiteit geleerd dan de Anglo die locked up, opgesloten zit in dat ene frame. En op de tweede plaats kan die man de wereld rondgaan met die kennis. Meer weten? Friesk.nl